Ja, hoe ziet een manuscript eruit? Hoe stuur je een manuscript in, is dan eigenlijk de vraag. Ja, ik kan daar niet heel veel meer grappigs over zeggen, of beter over zeggen, dan gewoon volgens de eisen die een uitgeverij of een agent zoals wij stellen. En doorgaans is dat heel saai, namelijk gewoon keurig digitaal, met een regelafstand 1,5 en een lettertype 12. Met een nette brief erbij, cv'tje van jou als auteur en een synopsis van het boek wat je schrijft of gaat schrijven. Eigenlijk is dat het. We krijgen te vaak, en je ziet het ook wel eens op andere websites met tips voor schrijvers, dat wordt gezegd je moet origineel zijn. Dat hoeft echt niet bij ons. Wij hebben menig origineel, doe even Airbunny zoals je ziet, originele manuscripten binnengekregen met repen chocolade bij, met vakantiekaartjes die om de week werden gestuurd. Ooit met een washandje en een vibrator. Ja, het is niet zo dat wij dat gaan gebruiken, in dit laatste geval aanraken. En we doen eigenlijk alles meteen terug in de envelop en zeggen, nou, laat het even lekker zitten, hier gaan we niet naar kijken. Dus zorg ervoor dat het er netjes uitziet, net de regelafstand, paginanummer eronder. En laat gewoon heel erg goed zien wat je wil laten lezen. En bedenk dan ook, je mag het hele manuscript toezenden. Dat is eigenlijk meestal bij de meeste uitgeverijen en agenten zo. Maar bedenk wel, we lezen eigenlijk maar 1 pagina, 2 pagina's. Omdat we het daarop gewoon ook kunnen beoordelen. En natuurlijk, als we het goed vinden, dan lezen we graag verder. Vond je dit nou een handige tip? Check dan ook ons YouTube-kanaal voor andere video's. Of ga naar onze website cbsbisseling.com. En daar kun je trouwens ook dit boek voor krijgen.